Een hele goede namiddagavond, jongens, dames en heren, koeken en peren. Ik ben hier in de loods en ik heb hier een hele mooie auto staan en daar hebben we die zooi al van afgetrokken. Want zoals je kan zien, heeft hij een klein klapje gehad. Nou hebben we het enige probleem, de motor draaide rond. En ja, hij heeft eigenlijk geen brandstoftoevoer. Daarom hebben we dit hele mooie busje. Kijk maar eens. Wow, Braclean. Die spuiten we erin. Hey, als een zonnetje, hè. Als zonnetje. Dus deze klant die hoeft alleen nog maar even een bumpertje te bestellen. En een paar van die busjes. En dan kan hij weer op weg. Maar, er was er nog een probleem. Hij had hem op de handrem laten staan. En kijk, nou is hij er vanaf. En weet je hoe dat komt? Nou, hij was op de handrem weggezet. En ja, handrem vast. Zo vast als een deur. Echt nog vaster zelfs, zo vast als een huis. Niet normaal. Weet je wat we doen? We zetten hem gewoon even in de versnelling. Spuiten een beetje Braclean in. Bam, deed hij. En hij schoot los. Hey. Nou is het eens die bolide hier op die mooie brug douwen. Hey. En dan kennen we sleutelen.